plat eigenlijk, hè? Ja. Ja, het is wel gelijk mee. Maar ja, ik heb liever dat kleine blad gewerkt dan een groot blad, hoor. Ja, lijkt me wel, ja. Die dag niet echt. Wel zo weer, dat is bijna nooit een kleine blad. Huh? Ja, had je voor een lekker band. Ja, Moet je weer riskeren. klopt ja. Ontdrijving. Ja. Midden in de zomer. Dus het kan nog wel. Ja, alles kan. Ja. Oké, val ik. Zie je de rode dender ontbloeien al? Ja. Alles op kop dan. Heeft het zo lang goed gehouden? Ja.
aangegeven. Ja? Dus toen moest ze achteraf. Oh, het schoenen staat op de dek. Nou, eigenlijk niet. Nee. Ik moest wel een vrijdag op de zaterdag op de vrijhouden. Ja, in principe wel. Wel ja. Ja. Ja, dan gaat deze schoenen. Ja, dat is niet steeds. Tegenaan. Van tevoren groot bord macaroni. Ja, het gewoon even een vast geladen maken. Dat heb ik vorige keer met de 2 halve marathons gelopen. Ja, het zit hier in de wacht. Nee, in 4 minuten ben je gewoon kwijt, hè? We hebben natuurlijk ook oude mannen bij ons zitten en zo, en Arjan, hè, dus die moeten af en toe natuurlijk wel wat wachten.
over die stukken heen, jongen. Wapperen. Blijf dus niet die bochtje, hè? Ja.